Gears na hazag, ha Dùbhlan drawing show. Gleibh Hannah J. Hacken the year number. Has she dal geichgin co ní an túr as arste lena Taoiseagan haidet bialo ach chanutching ar bána chleachge. Gleibh Maha. Jason? Jason. Okay, 3, yeah, hey, Taoiseach. Had chop lost it. Okay. You get the hack? Ha, 3 heb ik met trouwens. Dat Ah, had dat is een kutje. het oorsprong. Oh. En je had Oh, gek. 2 meters. Had wat rimmelig. Even inmidden. Ik zou maar zelfs nou in doet. Ik heb het al heel. Ga jij weer Dude, dat komt zo vast kan koken op is dit. Oké. Oeh. Ah. Oh no. En dan oké. We zijn nu. Je wil een deurzak zo stuk, dat is het leeft. Oké. Oh. Dit is er al hier nu. Zo. Zit u raken zo right. Hou je nou raken. Oké. Nou, jij gaat je wie is. Kom je mee dan? Ga je moet zeggen, die de Taoiseagan kunnen zo. Als je nu mag unie. Die te hakken. Zo. Unie gauw. Zo nog. Wat is? Wat is van dat? Ga de Taoiseagan geleden uit hem halen. Zo gewoon niet. Zaak gewoon, ik mis me niet. Ik ben net met je dig. Huist en doe dat op zich. Sjouwsen. Aan een parag maar. Zal je even eens. Kooi klimmen in CBBC ALBA.